In zijn woonplaats Breda is oud-international Leo Kanjels overleden. Kanjels speelde 7 seizoenen voor NAC Breda en zijn bijnaam was Het Kanon, omdat hij zo ontzettend hard kon schieten en daarmee werd hij legendarisch. In zijn carrière was Kanjels 2 keer topscorer van de Eredivisie en 3 keer speelde hij in Nederlands elftal. Na zijn spelersloopbaan werd hij trainer in België. Leo Kanjels werd 77 jaar.